Een hele goede morgen allemaal. Het is vandaag maandag en dat betekent een nieuwe week. Ik ben eigenlijk al best wel lang op. Ik heb al gedoucht en weet ik het allemaal. Mijn haar is een beetje aan het drogen. Flieke make-up gedaan. En het outfitje van vandaag zijn deze laarzen weer met een bandheden broekje. En deze trui erop. Helemaal leuk. Mijn kamer is een beetje een troep. Maar goed, dat ruim ik vullig op. Ik heb al mijn spullen waar die... Oh ja, ik ga deze tas erbij aan doen. Deze tas bij de outfit. Maar ja, ik ga even alles pakken, drinken. En dan stap ik de auto in en ga ik weer naar stage. Want ik kan eindelijk weer. Hallo allemaal, het is inmiddels alweer dinsdagavond. Het is gewoon al een dag verder. Ik kom net van mijn werk. Ik had gisteren eigenlijk gewerkt en toen kwam ik thuis en toen had ik eigenlijk een mental breakdown. Dus vandaar dat ik eigenlijk niet meer vlog. En vandaag ben ik ook alleen maar gaan werken. Werk, werk, werk. Drukke dagen weer. Maar ook prima. Maar vandaar dat ik dus niet veel heb gevlogd. Vanavond ga ik ook alleen maar de vlog editen. Dus het wordt ook niet zo bijzonder. Dus ja, ik ben gewoon een beetje druk bezig. En doe niet veel spannend voor de vlog. Zo. Hi guys, het is inmiddels 11:30. Ik heb de hele tijd geëdit en nu ga ik naar boven. Het is tijd om te gaan slapen. Ik heb nog wel een pakketje ontvangen wat ik aan jullie wil laten zien. Lekker bezig met edit van weekvlog. Always makes me super happy. En ja, dit laat ik even hier liggen voor morgenochtend. Ik ga morgen leren voor een tentamen. Echt geen zin in. Ik heb van Babor en Setter een pakketje ontvangen. Met een cleansing iets. En hyaluron cream. Wat goed is voor je gezicht. Skincare. Love it. Dus ik ga het lekker uittesten. Een cleanser en een crèmetje. Always makes me very happy. Wacht, ik ga het even uitpakken. Ik ben benieuwd hoe het eruit ziet. Oh, chill. Cute. Mooie verpakking wel. Oh. I like the packaging. Happy. Nou, goedemorgen allemaal. Oh, het is die vies. Ik had vanochtend weer een slow motion gefilmd. Het is zo'n irritante instelling met deze camera. Want ik klik op één knopje boven en dan ga ik meteen op zo'n slow motion stand. Maar ik heb, wat ik dus vanochtend zei, dat ik vanochtend op school... Nee, wat doe jij? Dat ik vanochtend op school heb geleerd. En ik ben nu op stage met Sissy en Leili, die mij ux kapot bijt. En we hebben nu een gesprek met mijn school over mijn stage. Dus, nou, helemaal zin in. Amazing! Nou, jongens, het is echt ongelooflijk. Maar als er één ding tegen zit, dan lijkt het of alles op de dag tegen zit. Ik heb namelijk tijdens mijn gesprek horen gekregen dat ik niet kan afstuderen in blok 3, maar dat het pas blok 4 wordt. En dit komt omdat ik een deadline heb gemist en ik heb hier gewoon 0,0 over gehoord. Ik heb zo geen communicatie van mijn SAP of van school, niks. Het is allemaal heel vaag, dus ja, dat is heel jammer natuurlijk. En toen zat ik net in de bus daar. En we stonden echt al 20 minuten vast. Voor het stoplicht, voor een brug. En hij ging gewoon niet open. Toen ging de bus uit. Moeten ze naar een andere bus overstappen. Dus ik zeg, joh, ik ga lekker lopen. Want het is misschien 10 minuutjes lopen. Het was echt mijn eerst volgende bushalte. Was zeg maar de volgende bushalte. En ze zaten hier nu helemaal vast. Met auto's. Ik ga nog naar de auto. Oké, ik word even gestoord. Dat vroeg namelijk iemand wat. Maar die hele brug staat dus op slot. Of in ieder geval een storing. En er kwam een monteur aan. Dus ik zeg tegen de buschauffeur van hoe snel duurt dat. Zegt hij, ja, dat weet ik niet. Als ik je zie lopen, dan pik ik je wel op. Echt lief. Maar ja, ik dacht, ik ga gewoon lopen. Want mijn auto staat letterlijk hier.
Dus nou, in ieder geval, ik ben er bijna. Het is helemaal gedijk. Het is echt niet normaal hoe groot de file staat, want dit is een weg vanaf de A4. Dus iedereen gaat nu naar huis en het staat helemaal vast. Het is echt drama. Het staat helemaal vast gewoon. Van daar tot daar helemaal. Wat een, het is echt een grimmige zwerm met die mist. Goedemorgen allemaal, het is vandaag donderdag. Ik ben wakker geworden bij Stan. Ik heb lekker gedoucht en me opgemaakt. Alleen mijn wimpers hier, het ziet er echt heel raar uit, maar ze willen gewoon niet krullen. Het ziet er echt niet uit. Maar goed, ik heb al mijn spulletjes omgekleed en ik ga naar werk. Goedemorgen allemaal, het is een vrijdag. Ja, sorry hoor, maar deze weekvlog slaat echt helemaal nergens op. Het enige wat ik nog heb gezegd is goedemorgen, het is maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag. Dus ja, als deze video online komt, heb ik toch nog iets interessants gedaan. Dat is dat het een weekvlog worthy vlog is. Maar ja, dit slaat natuurlijk gewoon echt 10 keer nergens op. I'm so sorry. I am so sorry for that. Ik ga vandaag weer naar werk. Het is gewoon een drukke werkweek. Ja, ik kan er niet heel veel anders van maken. Daarnaast heb ik gisteren wel voor het eerst gesport in een half jaar of zo. Nou, misschien wel langer, want in de zomer heb ik ook niet gesport. En ik heb zoveel spierpijn nu, ik kan gewoon niet eens lopen. Echt afschuwelijk. Maar goed, hè? Het hoort erbij. Maar ja, dat is het verhaal. Ik heb zo geen zin in het OV. Oh. Maar het moet allemaal. Nou, ik dacht, ik ga even de vlog erbij pakken, want deze week heb ik weinig gevlogd. Ik ben gezellig met Osh. En hey. Leili. Ook die jassen, kijk ons. Ja, we hebben echt precies dezelfde. Waar is Leila? Hier. Lai. Leila gaat zo meteen bij mij in de buidel. Ja, en dan gaan we in. Dan gaan we de supermarkt in. Maar de vorige keer, toen werd die vrouw helemaal boos op jou, toch? Ze werd echt heel boos op mij. Ja, dus dat was dus ik hoop dat het niet mag. Ja, kut. Dus ik, ja. We gaan lekker we hebben dus een tossieijzer op werk. We gaan lekker tuna melts maken. En we lekker mozzarella en zo. Helemaal zin in. En het is alweer vrijdag. Bijna weekend. Ja, wel, oh, Leila, die wil even niet mee. Bijna weekend. Love it. Oh. Ik heb lieve Leila in de bedel. Gaan we lekker boodschapjes doen? Hè? Huh? Lekker boodschapjes. Ah. Oké. Okay. Okay. Laat hem zelf. Is je vader niet thuis opeens? En die stem. Ja, die stem. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag zaterdag. Nou, dat voelt helemaal niet als zaterdag. Nee, hè? Nee. Maar ik heb sowieso de laatste tijd dat elke dag zo raar voelt. Het mist ook een beetje, hè? Ja, het is niet echt mooi weer. Beetje, maar Anne en ik willen gaan wandelen. Maar ik heb een heel leuk pakketje binnengekregen. Heb je ons een telefoon gekregen? Ja. Van Nikki. Nikki Beauty. Super benieuwd. Er staat mijn adres hierop. Ja, dus dat ga ik niet laten zien. Van Nikki Beauty. Allemaal leuke pakketjes. Producten. So, I'm gonna show you. Au! Fuck. Nou weer. Knie. Ik heb een leuk van Nikki Beauty. Leuk. Een foundation. Ik hoop dat het een goede kleur is. Dat is zo gokken online. Maar ik heb ook een kleur gokken weer. Ja, light medium. Het ziet er wel goed uit, toch? Zeker. Dit is de kleur. En anders kan je altijd met een beetje lichte concealer of. Oh, wat een lekker kwastje. Lekker. Heerlijk. En anders is hij lekker voor de zomer. Hoe ziet het eruit? Nee, ik denk juist dat hij te licht is. Oh! Nee, maar dat lijkt zo, want ik doe allemaal nog contourstick op en zo. Dus ik denk dat dan is het dan is hij perfect. Want het moet ook niet te donker zijn, anders is het meteen je hele hoofd. Ja. Oranje. Dan een primer. Een primertje. En dit is Een vloeibare. Een vloeibare. Nee, ik denk gewoon een doorzichtige. Oh, met een pompje. Gewoon zo, met een pompje. Nou, ik ga het allemaal nog even uittesten hoor. Maar dit laat even de producten zien. Helemaal leuk.
Ik wist helemaal niet dat zij make-up had. Dat is een kort volgens mij. Ja, dat denk ik ook. Heel leuk. Heel leuk, ja. Lekkere verpakkingen. Ja, heerlijk. Dan heb ik een highlight shimmer stick. Dat is het enige wat ik nog niet heb in cream. Ja, in stick zo. Ja, want ik heb een blush, een contour. Je vader weet denk ik waar heeft het over. Maar je hebt dus ook een highlighter. Jij begrijpt het wel. Ja, ik snap het wel. Maar niet zo stom als dat. Oh. Maar nee, hij is wel lekker creamy. Ja, ik wil dus eigenlijk meer gewoon echt alles cream doen eronder, want dan blijft het dus veel beter. En dan even sprayen en dan alles weer. Echt een meisje, die is haar. Meisje. Nou. Saar is ook wel een beetje een jong meisje. Ja. Soms kan ik echt zo, ayol, lekker laten chick. Ik heb echt een trui aan van 10 jaar geleden. Maar goed. Oh, ik heb een contour stick. Die heb ik net besteld bij Naked nog. Oh. Heb je het al besteld? Ja. Oh, wat goed. Ben benieuwd. Nou, dan hebben we weer een nieuwe om uit te testen. Wel chill, een dunnetje. Kun je het lekker hier bij je neus doen? Ja, bij je neus goed. Zo. En om je lip heen? Oh ja, dat is zo'n ding. En zo'n trend, hoor. Ik zit er in de TikTok. Oh, hij ziet er heel lekker uit. Love it. Lekker uitblendbaar. Yum! Dit is gewoon heerlijk. Dan heb ik nog een mascara. Daar kan je nooit genoeg van hebben, vind ik. Want bij mij gaat dat zo snel uitdrogen. Heb je dat niet? Jawel, maar een leuke mascara. Ja. Ik neem altijd goed. Extra volume. Nou, ik ben benieuwd. Het ziet er wel goed uit. Gewoon niet heel bijzonder. Maar ik gebruik altijd meer dan mascara's over elkaar in eerste lagen. Sarah mascara, ja. Hij zit gewoon in de doel. Ja, ja. Sarah mascara. Vooral Thijs noemde me altijd zo. Sarah mascara. En dan een kwast. Dit is een... Vervelende. Bronzer en blender. Lekker fluffy. Fluffy? Ik zag het al heel duur op je handen. Heel zacht. Niet normaal. Oh, dit is heel lekker. Dit is echt lekker blenden. Voor wat ga ik gebruiken? Ik denk voor bronzer. Want ik zit nu heel erg met mijn bronzerkwast. Ja, die ene is te groot en die andere is te klein. Dus perfect. Of poeder. Kan hier ook nog wel lekker voor zijn. Ja, dat denk ik ook. Nou, helemaal chill. Helemaal leuk. Wat staat erop? Wat voor kwast is? Ja, bronzer en blender. Oh ja. Dus. Ga je contour blenden? Ja. Nou, ik ben helemaal blij en helemaal benieuwd om het uit te testen. Nou, Anne en ik zijn op een of ander illegaal bospad beland. Maar het is niet per se een bos, hè. Het is gewoon een heide, toch? Gewoon een gebied. Een gebied, ja. Gewoon een wandelgebied. Maar wij gaan, heb ik dat nou al gezegd? Ja, volgens mij wel. Bij het Pannenland. Het bos heet het Pannenland, heet het. En daar kan je dus lopen. Maar mijn vader zegt, je moet wel even een beetje in de gaten houden waar je loopt. Want het is zo'n groot gebied dat je op een gegeven moment niet meer weet hoe je terug moet. Oké. Dus dat je even op Google Maps of zo kijkt van wat je nou hebt gelopen. Nice to know. Maar goed. Oh, hier heb je een hele grote parkeerplaats. Ja. Nou, zo, die boom stond opeens dichterbij. Zo, kijk hoe dichtbij die boom opeens komen. Wat een kutweg zeg. Hoe kan je hier met twee... Ja, niet. Alrighty. Anne en ik zijn lekker aan het lopen. We hebben... Wil je koffietje terug? Ja. Lekker lattetje gehaald. Dat is echt lekker. Het is hier echt mooi. Ja, het is nu kut weer. Dus daardoor is het eigenlijk lelijk, maar ik vind het helemaal leuk. Het is ook echt fucking druk, die hele parkeergarages. Want... Maar je hoorde iedereen ook zo van, ja, ik vond het echt ver rijden. Dus mensen komen hier echt speciaal voorheen. Ja. Oh my god, guys. We hebben gewoon hertjes gespot. Hoe cute. Oké, we hebben even lekker gelopen. En 3 keer raden waar we zijn. De McDonald's. En ze hebben de fucking spicy McChicken. Ja. Dus ik ga die zo weer nemen. Die hebben ze wel eens eerder gehad, hè? Die is echt... Die was dit. Gaan we een frietje delen? Ja. Mini McDonald's mukbang incoming. Oh. McDonald's. Oké. Let's fruit. We hebben dus... Goed hè, die extra frietsausjes. Zo, moet ik ook voor de friet. Voor het lekker, voor het burgertje. Ja. Spicy. En...
Maar hij is helemaal niet heel spicy hoor. Maar beter. Ah ja, voor jou boeit het trouwens niet. Nee. Oké, maar die halve kreet is zeg maar eruit. Ah ja. If it's a good beer, is a young and I'm gonna be so successful. Zo, hele hap friet. Echt. Nou, dan heel de week aan de groente shakes. Compensatie het leven zoeken, jongens. Vanavond weer. Helemaal naar kloten. Oh, snacks. Secuur. Ja. Vanavond ook. Helemaal naar kloten. Nou. Ik heb nog steeds dry January. Heb je al verteld wat onze weekendplannen zijn? Nee. Oh. We gaan zo naar de Bijenkorf, want ik wil heel graag een winterjas. Zo, als we nu eindelijk een winterjas halen. Oh. Ik heb dat hele proces meegemaakt dat je elke week zat te zeiken om een nieuwe jas te gaan bestellen en proberen. Je zou denken, hoezo hebben we nu nog een winterjas? Ja. Maar ik ga wintersport. Oh ja. En we volgend jaar gaan. Wanneer eigenlijk? Volgens mij van 26 februari. Snel. Tot 5 maart, zo. Hij zal kijken. Te kijken? Normaal. Was het niet, oh nee, dat waren die jongens die net achter ons stonden. Ze zaten net te kutten. Wat dan? Ja, ze gingen lopen zo doen alsof ze gingen gassen. Ja, dus gaan ze nu expres naast ons staan. Fuckers. Sukkels. Kijk eens, hè. Nee. Zwaai, oh. Ik ga gewoon niet kijken. Maar, kijken ze. Lekker. Oh. Oeh. Ja? Oh, chill, ik heb hem nu genomen. Maar love it. Maar, oh ja, je weekendplan. Bijenkorf? Bijenkorf, vanavond gaan we een sushi mukbang. Nee, een snackbar. Sushi mukbang opnemen. Jezus. Is hij zo spicy? Nee, je schiet even het verkeerde keelgat in. Oh. Mmm. Normaal. Maar, dus. Dus heel ongemakkelijk. Maar boeien. En, ja, ik liep met hem los. Moet je altijd hierin indrukken? Nee, maar dan zit ik nog in die houding of zo, weet ik veel. Kijk hoe schattig mijn ding is eigenlijk. Ja. Ja, nou, dat is. Daarna gaan we naar de sushi mukbang. Frituur. Want bij Anne om de hoek zit dus een snackbar met een sushi kok. Zijn maar Chinezen en die hebben ook gewoon een sushi kok en frituur en snackbar. Nou, dat is helemaal de shit. Dat is ook nog een soort goed. Ja, echt goed. Wel best duur in verhouding. Ja. De sushi. Ja. Ik kan beter bij een shabu of zo halen, maar. Ja. Maar dan heb je dus geen snack. Nee. En dan gaan we opmaken, klaarmaken met Nien. En dan gaan we naar Pluk, een vriend van ons, die viert zijn verjaardag. We moeten een cadeautje kopen. Ik denk dat we uiteindelijk toch beëindigen met een flesbak. Misschien maken we hem ook het blijf mee. Ja. En als we een shirt voor hem zouden moeten kopen, dan zouden we er niet mee moeten hebben. Ja. Die kent hem daar het beste. Ja, inderdaad. Maar aan de andere kant kan ik ook wel een beetje. Gewoon een beetje normaal, leuk, basic. Nou, ik ben zo'n frietsaus hier. Ja, het is ook niet normaal lekker. En heb jij morgen al iets in? Video editen. Oh ja. En moet je dan werken? Ja. Godver. Nou, alright. Ik heb ook een honger. Dat is helemaal niet zo. Ik ook, maar ik had het echt nodig, want ik voelde alweer dat ik een soort licht werd. Ja. Hoe rijden we vanaf hier naar Amstelveen? Daar rechtdoor. Oh. Daarheen. Nou, we gaan naar het Bijenkorf in Amstelveen. Auw. Dichtbij. Meest dichtbij. Oh, dit is zo lekker. Ik vind het nog steeds spicy. Nou, maar perfect. Voor jij vindt het spicy. Wil je proeven? Jij gaat het sowieso te spicy vinden, denk ik. Oh ja. Hij komt later pas. Ja. Het watertje. Ik had echt een muizenhappie. Nou.
is echt een Sarah burger. Niet normaal. Oh. Ja, ik vind het wel lekker, maar ik zou er helemaal paniek. We zouden niet van genieten. Voor. Nee. Er zijn ook heel veel mensen die dan hun burger bestellen zonder saus. Ja. Dat mag ik dood. Echt. Nee. Ga ik niet meer akkoord. Nee, ik ook niet. Maar ik don't like it. People. Nee. Hoe meer saus, hoe beter. Je leven is gewoon. Waar kijken we naar? Het lijkt ook wel alsof we iets aan het opnemen zijn. Ze kijken de hele soort in het midden. Ja. Ze filmen ons. Wat doe je dan? Hij zat dus gewoon vol te filmen met zijn telefoon. Nog steeds, hè? Niet. Ja. Zal ik mijn middenvinger opsteken? Oh, dat gaat niet. Wat was dit nou weer? We zullen wel aan het filmen zijn. Dat zien ze toch niet? Hoe moeten we dat zien? We zijn nu 20 keer langsgelopen. Oh, dat heb ik niet gezien. Ja. Wat boeit dat nou weer? Nou. Ah, ze gingen ons nadoen. Wat een sukkel. Godverdomme. Wat deed hij dan? Deed, maar ik dook naar achter toen hij viel. Ik deed zo. En nu ging hij dat nadoen. Hij doet gewoon zo vol met zijn telefoon zo in onze auto. Nou. Ook. Nou, ik vind het echt amazeballs. Morgen, wat ga jij morgen doen? Ik denk dat ik weer een stukje ga lopen als ik me fit voel. Lekker. En... ik wil ook wel mee. Ja, dat kan. Want ik word misschien wel gewoon al vroeg wakker. En dat ik natuurlijk niet drink. Verder... weet je. Ik heb ook gewoon zin om lekker in bed te liggen. Even niet lekker een serietje kijken. Manifest. We kijken nu allebei een manifest. Hoe zeg je het? Manifest. Oeh. Nou ja, hij wiebelt een beetje. Nou. Ze moesten dus weten, die jongens. Denk ik, geile wifi's nou. Not. Kom. Maar, wat zou ik nou zeggen? Manifest. We kijken allebei Manifest. Jij hebt het van mij. Ik moest echt een serie kijken en ik dacht... nou, ik klik gewoon de eerste beste aan die ik zie. Het is wel leuk. En het stond in de top 10, dus ik dacht het zal wel goed zijn. Het is nu op 2 op Netflix. 1 Undercover en 2 Manifest. En heel leuk. Mijn vader kijkt het ook en dan zegt hij elke keer... ja, ik vind het te zoetsappig. En elke keer als ik kijk waar die zit hij wel mee. Keer, zit hij de hele tijd het ding te kijken. Maar dat is zo typisch vaders. Altijd die series meekijken. Ja. Hij vindt het helemaal leuk. We hadden mijn vader toen ook met La Casa. Mm. Elke keer meekijken in IJsland ging het gewoon zelf kijken met mama. Met mama. Zit er een servetje in? Nou, ja, ook. Nee. Mie. Je gaat toch niet zomaar mensen filmen? Nee, wat is er nou voor asociaal gedrag? Ook gewoon vol waar, dat we kijken. Filmt ons gewoon vol. Zelfs als wij nu gewoon zo gaan zitten. Ja. Oh, kut. Weird. Doe jij nog friet? Nee. Ik ook niet. Oh, we gaan niet weggooien. Dan eet ik het op. Ik heb bodemdrang. Ik heb bodemdrang. Ik heb bodemdrang. Zou ik nog naar de wc gaan of niet? Ja. Ga ik even die ene vent... Nou, hoe kan je zien hoe lang je aan het filmen bent hier? Dat vraag ik me dus altijd af. Dat kan je niet zien. Maar wel hier, 9 minuten. Oh ja. Ik ga even die... Zo, we hebben het echt fucking snel opgegeven. Ik ga een nummer bellen die mij net heeft gebeld. Oké, nog 1 frietje dan. U kunt van dit nummer geen gebruik maken. Want, het is ook een heel raar nummer. Veel te veel. Ja. Veel te veel nummers. Kijk dan, als je dit vergelijkt met dit. Dan klopt het wel. Oh. Oh nee, 1 te veel. Vandaag geopend. Ik ga het zo stuk dat al die restaurants gaan open gaan. Ja. Ik vind het heerlijk. Ja, als iedereen het gewoon doet, dan kunnen ze toch niet iedereen een boete geven? Nee. Wel benieuwd. Hoe is het überhaupt gaan handhaven? Ja. Nou, als ik politie zijn, zou ik echt denken, joh, zoek dan elkaar. Moet even wel weg. Oh, je gaat niet meer plassen, hè? Jawel. Oh. Maar ik durf niet. Je durft niet? Gewoon ben ik angst voor. Ik had het angst voor dingen. Ben ik angstig voor. Oh, ben je gewoon weirdo? Nou. Ja, daar. Ik doe wel de auto op slot, je weg bent. Nou, ik durf niet hier langs die jongens te lopen. Wat is dit nou weer? Heb je dat hier opgezet? Ja. Oké, jongens. Ik sta in de Bijenkorf. En ik heb echt de perfecte jas gevonden gewoon.
Hij is zwart en van Daily Paper. En dit is echt perfect. Hij is gewoon de perfecte grootte. Hij is van de mannenafdeling, maar in de maat XS. Dit is toch gewoon te leuk voor wintersport. I mean, I'm obsessed. Nou jongens, ik heb de jas gekocht. Helemaal happy peppy. Echt week en week. Oh, cute! Maar we gaan nu naar Anne. Gaan we lekker chillen in bed. En vanavond mukbang opnemen. Ew. Heb je daar zin in? De mukbang? Ja. Ja! Ik nu nog niet. Ik wel. Nu... Oh, nou nu ben ik echt... Ik hoef nog niet te eten. Nee, maar ik heb zin om op dat moment te zijn. Ja, dat wordt lekker gezellig. Lekker met Mark. Lekker met Mark kletsen. Anne, de vader. Ik ga lekker meelullen op de achtergrond. Helemaal leuk. Die kan ook aan. Dat is echt een studiolamp. Gebruik Tom voor het Lego. Mm. Nou, het is wel een beetje raar licht, of niet? Dit is perfect. Dit is perfect. Oh, okay. Ik ben heel dik in dit shirt. Nou, maar boeien heen. Totaal niet. Wat is dit? Voor sushi, voor de soja. Oh. Misschien moet die... We hebben zomaar heel veel ruimte boven ons hoofd. Ja, en je ziet hier niks. Ja. Ik grass is always greener with Buren. Mark denkt, wat gebeurt er? Ja, ik Nou jongens, we hebben ons weer helemaal opgemaakt. En omgekleed. En dan gaan we naar Bluk. En een hele goede morgen, maar het is vandaag zondag. En I have no kater, because I'm doing dry January. Yay! Ik ben wat ontbijt voor mezelf aan het maken. In ieder geval eigenlijk lunch, want het is alweer 1 uur geweest. Ik kreeg vanochtend ontbijt op bed van Stan. Echt te cute. Ik heb van die mini pannenkoekjes. Die lagen nog in de koelkast, dus die ben ik aan het maken. En ik heb daarbij een beetje yoghurt met agavesiroop gemengd. Om het wat lekker creamy, zoetig te maken. En mijn ouders hebben bramen uit de tuin een soort zelf jam-achtige spread van gemaakt. Dat ga ik er ook bij eten. Fucking lekker. En een beetje granola. Dus heerly. Het is trouwens dit. Van Albert Heijn. I don't know what it is. Oh my god. Jongens, kijk hoe lekker. Ik ga dit lekker eten. Yum yum. Alright, allemaal. Ik heb mijn hele kamer stofgezogen, schoongemaakt. De gang en de trap ook. Zo blij met mijn nieuwe jas. Hij is echt perfect. Ik ga nu naar Stan. Daar gaan we even sporten. Want hij heeft een soort thuissportschool. En daarna gaan we samen boodschappen doen. En ik ben alleen thuis. Gaan we lekker bij mij koken. Lekker date night. Helemaal gezellig. Hier is er helemaal zin in. Hallo allemaal. Het is inmiddels de volgende dag. Ja. Dit was alweer de weekvlog. Ik heb echt geen idee of dit een lange weekvlog was of niet. Of dat... Ja... Of dit überhaupt iets was. Ik heb wel lekker een Mackie mukbang gehad. Anders hebben jullie gewoon lekker een Mackie mukbang met een paar dagjes erbij. Ja, hoi. Dus ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken. Vergeet zeker niet de video een blauw duimpje omhoog te geven. En vergeet ook niet te supporten op mijn YouTube kanaal te abonneren. En ja, volg me nog niet op Insta. Vergeet me zeker niet te volgen als @sarahwoord. Heel erg bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei doei.